goedemiddag. Wij staan voor een belangrijke gebeurtenis. Wie zal je eerst even voorstellen? Hier naast mij zit. Nou, Keestra, voorzitter plaatselijk belang Kolmersweg in Vinkleerst. En ik ben zelf voorzitter van de ondernemersvereniging de OVK in Kolmersweg. Nou, weer nog wat bijzonders. Ja, we hadden de brandveiligheidsweek Kolmersweg in Vinkleerst. Van 28 tot 4 november. Waar is het de onleiding over dit doorgaan nog? We hadden 2 grote branden onder de onder 4. Eerst bij Mulder Agro en later bij het lichtpunt. Dat is eigenlijk de onleiding dat we met de brandweer in gesprek binnen. En met de brandweer ben we in gesprek en wie nog een partij? We zijn recent ook met de stafstier in gesprek, maar ondernemersvereniging en plaatselijk belangen loeken samen op. Nou, wij houden de spanning erin. Wij gaan nu onderwijs naar de Griffemeerde Tjerken. En dat is het oerstekplak van de stapsteen. En daar zullen we de openingshandeling met z'n allen doen, hè? Klopt, maar we hadden al een paar baan achterin zitten die ik mij door onder deze brandveiligheidsweek. Nou, ik ben heel nieuwsgierig wat het aan wordt. Op naar het oerstekplak bij de Griffemeerde Tjerken. Het is de brandveiligheidsweek hier in Kolmersweg en we willen graag dat iedereen in de bier is, want de brandweer hebben we al plaatselijk belang, de OVK en de band van de Stapsteen. Het wordt een groot feest, kom maar! Ik zie hier die brandweercommandant, wat is het? Nee. Ik ben coördinator BVL, Brandveilig Leven in Noord-Eerst-Friesland. Komt dit vaker voor dat een dorp het zo pakt? Nee, dit is eigenlijk voor het eerst dat Warp het zo pakt in combinatie met het broekmeidje van de band. Maar er is van een week meer te beleven. Ja, zeker. Wat helemaal je doen? Nou, we beginnen dus ongeveer manje met het opleiden dus van de jeugd, van de band op Squallen. En de jongens, dat is de mannetje jongens, 28 oktober, dan hebben we oefeningen in de wijk. Dat is hier in Kolmersweg. En dan laten we dus eigenlijk zien wat er eigenlijk al je bij komt te zien bij een wenningbrand. En was dus eigenlijk ik doe om zo'n wenningbrand te voorkomen. Belangrijk, de band moet ik worden waan. Ja, zeker. Nou ja, de band die ben natuurlijk op Squallen, die ben de hele week op paard als het gaat om de controles en de huisbezoeken te doen, laat ik het samen zeggen. En ja, daar hoop ik natuurlijk een hele prudde van. Of daar verwacht ik een hele prudde van. Dus ik ben heel nieuwsgierig hoe dat vreed commercieel met de uitslagen van die controles die ze doen zullen. Dus aan het eind van de week, over het hele spektakel gaan. Maar we dan een praatje met die horen hoe het gaan is? Ja, zeker, absoluut. Want ik ben zelf nieuwsgierig als wat Jim dat ben natuurlijk. Dus dat dan je het zeker. Nou, wacht je dat even nog, dan komen we de week in. Wij zijn bij de brandweer, wij zijn bij de brandweer. Als het brandt, dan blussen wij het vuur. Wij zijn bij de brandweer, wij zijn bij de brandweer.